De fase van iedereen kan kampioen worden en iedereen is hoopvol over een nieuw seizoen is voorbij. Moet nu echt korte metten gaan maken. Rob Jacobs, welke ploeg gaat stunten in onze regio? Ik hoop Feyenoord. Dit is FC Rijnmond. Welkom bij een nieuw seizoen FC Rijnmond, uw vertrouwde TV Rijnmond. We gaan weer een jaar lang bespreken wat Feyenoord, wat Sparta, wat Excelsior en wat FC Dordrecht doen. Dat doen we met alle twee gasten aan tafel. En je zag hem al even zitten. Rob Jacobs is de een en naast hem aangeschoven oud-Feyenoorder. Tot vorig seizoen nog trainer bij FC Dordrecht, nu actief bij RRC. Ruud Heus. Ruud, welkom. Goed dat je er bent. Eerste keer. Ja, leuk. Er is veel gebeurd in de voorbereiding op dit seizoen. Zeker bij Feyenoord. Daar is Mario Been natuurlijk weggestemd door de spelers. Ja. Heb jij nu al een beetje gevoel kunnen krijgen de afgelopen week wat er nou mis is gegaan bij Feyenoord? Dit speelt natuurlijk al wat langer. Het kan niet zo zijn dat je op de een of andere dag als trainer zomaar weggestuurd wordt. Wat ik ervan vind is denk ik, dat moeten mensen in de kleedkamer rondlopen. En dat bedoel ik mij in de technische staf. Die aangevoeld moeten hebben wat er speelt. Kijk, Mario, dat is moeilijk, hè? Die neemt wat meer afstand van de spelers. Dus die weet dat niet, denk ik. Er zijn trainers bij die in die kleedkamer moeten zitten. Ja, en die moeten zo goed contact hebben met bepaalde spelers. En die moeten gewoon weten dat er iets los is. En die informatie moeten ze aan Mario geven. Ja, en als ik dan lees in de krant of hoor dat niemand iets wist. Ja, het is natuurlijk heel gek dat niemand van de technische staf weet wat er bij spelers leeft. Nee, daar gaan we straks uitgebreid verder over praten. Rob, er stond deze week op internet aangekondigd dat jij samen met Ruud Heus in de eerste FC Rijnmond van dit seizoen zou zitten. Ja. En er stond er al dat je een zuurpruim bent. Meen je dat dan? Ja, op internet. Eerste reactie. Als er eentje altijd positief is en zijn mening dan geeft, ben jij het niet. Dan ben ik het wel. Want ik geef mijn mening gebaseerd op een klein beetje kennis van zaken. En als het goed is, is het goed. En als het niet goed is, is het niet goed. Heb je een beetje vertrouwen in het seizoen dan? Laten we dan positief openen. Ik ben een positief ingestemd. Wil je dan in de camera tegen die persoon ook zeggen dat je positief bent over het seizoen? Nee, die persoon die zoek ik wel op. Dat is geen probleem. Oké, heel goed. Nee. Als er vroeger gestemd was in jouw trainerscarrière over jouw positie als trainer door de spelersgroep, hoe vaak was je dan weggestemd? Nooit. Nee? Nooit. Nee. Ruud, vroeger ben je met hem aan de slag geweest? Ja, nooit. Nee, maar weet je, vroeger, dat is niet te vergelijken. Vroeger was de trainer echt de trainer en die stond er echt boven. En die gaf je een opdracht en die voerde je uit. En er werd niet zoveel geouwehoerd voor de rest. Nu, iedereen bemoeit zich ermee. Iedereen heeft wat te zeggen. Is ook een hele andere tijd. Iedereen praat mee. Dus ja, het voetbalvak als trainer is ook iets anders geworden. Maar ik vind wel dat we redelijk doorgeslagen zijn. Goed, en over hoe doorgeslagen we zijn gaan we straks verder praten in deze FC Rijnmond. Maar we beginnen traditioneel met de week. U vraagt zich misschien af waar Jan-Dirk Stouten vandaag is. Nou, die heeft het momenteel te druk met zijn andere hobby. Toeter, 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 toeter. Met Romana op de scooter. Jan-Dirk miste deze week dus de komst van Ronald Koeman bij Feyenoord. Koeman zorgt voor een unicum door zowel als trainer als speler voor Feyenoord, Ajax en PSV te hebben gewerkt. 11 jaar geleden liet hij in het programma Barend en Van Dorp al blijken waar zijn voorkeur ligt. Welk trainingsjack ga jij aantrekken? Feyenoord. Waarom Feyenoord? Vind ik een mooie club. Gisteren kwam Koeman op de open dag uit de helikopter, maar er was meer te doen. Zo konden kinderen op de persconferentie vragen stellen. Sommige vragen waren wel heel erg kritisch. Ben je bang voor vriendenpikken? Die zijn kritischer dan wij. Nog kritischer dan Rijnmond, dat kan haast niet. En er waren tal van spelletjes op de open dag. Voor deze kleine jongen had iemand wel een tip. Een Ajax-sticker erop plakken zou veel beter gaan. Op de open dag van Feyenoord was natuurlijk ras Feyenoord-fan Koos te vinden. Maar waar zagen we hem eerder? Jawel, Koos gaat alle open dagen af en was zaterdag ook bij die van Sparta. Ik maak je niet altijd mee dat er zo'n Piet aan je lijf zit. Lekker toch? Ja, het is een aardig mannetje. Ook bij de open dag van Sparta waren er tal van activiteiten en waren de verwachtingen voor het komende seizoen hoog. En dat ze gaan promoveren zeker. Gaan wat? Gaan promoveren naar de Eredivisie. Gaan promoveren naar de Eredivisie? Ja. Sparta liet 's avonds in de oefenwedstrijd tegen Turnhout zien dat het beste reële optie zou kunnen zijn dat Sparta promoveert naar de Eredivisie. Want Sparta won met 2-0 van de Belgische club. Sparta, op naar de promotie. Dan naar Royston Drenthe, die op zoek is naar een club.
maar ook heel andere kwaliteiten herbergt. Ik ben uw vader, mijn meisje zegt strak papa. Alles draait om jou, baby, ik hou zoveel van jou, lief. Jamaili, zo heet dat kleine meisje. 14 april was papa ook toch zo stil. Nee, geef ons dan maar onze eigen Jan-Dirk Stouten, die de volgende week weer bij is. Tenzij dit nummer natuurlijk echt aanslaat. Wil een stukje met haar rijden. Ja, hij is nu nog bezig met een tournee, Jan-Dirk. Dus zit Rob op de plek van Jan-Dirk? Dat voelt ook wel een beetje zo als de plek van Jan-Dirk, hè, voor jou. Is hij daarom dan uitgegaan? Ja, hij is een week. Hij is nu op tournee. Hij zit nu in de Zeeuwse eilanden. Is die, oh, ik dacht dat want de ontslagen vliegen hier om je oren. Ik dacht dat hij er ook uit was. Nee, hij zegt, volgende week is hij terug als het tournee in ieder geval succesvol wordt afgerond. Okay. Dus jij zit nu op zijn plek? Ja, daar krijg je warm van hoor, op de plek. Ja, krijg je er warm van? Ja, ik krijg er heel warm van. Oké. Okay. Eigenlijk, ja, nou goed. Ja, zeg maar? Nee, dat doen we dadelijk. Oh, oké. Okay. Ruud dus, de nieuwe trainer van Feyenoord, Ronald Koeman. Ja. Laten we maar met Feyenoord beginnen bij dit rijtje. Je hebt nog met hem gespeeld. Ja. Is het een goede keuze? Is het een verstandige keuze van Feyenoord? Nou, ik ken Ronald als mens, kan ik hem heel goed. Heel sociale jongen. Prima keuze. Maar als trainer heb ik hem te weinig meegemaakt of van dichtbij om daar een oordeel over uit te spreken. Wat je wel ziet als jij zijn trainingscarrière ziet, dat hij bij topclubs heeft getraind. PSV, Ajax, Valencia. Ja, dat is een heel andere, die vraagt een heel andere benadering als Feyenoord. Ik denk dat als je bij een topclub traint, Barcelona en dat soort clubs, dan moet je meer een goede manager zijn. People manager, dus echt een team opbouwen. Als die verdetten zich goed voelen, dan doen ze het voor je. Ja, en bij Feyenoord heeft toch echt een trainer nodig, echt een veldtrainer, die dus spelers echt beter gaat maken. Is hij een opbouwtrainer of is hij een prestatietrainer? Nou ja, zijn carrière gezien te hebben, is het een prestatietrainer. Hè? Die op korte termijn iets wil bereiken. En het andere heb ik nog niet van hem gezien. Alhoewel bij Ajax lopen natuurlijk ook wel wat jonge spelers rond. Hè. Ja, had hij ook Sneijder en Van der Vaart. Maar die had ook volgens mij ruzie, want die konden niet samen in een elftal staan. Ja, dat is ook zo. Maar in ieder geval, het vraagt een hele andere benadering. Het vraagt meer echte vakkennis op met je veldtrainingen. Dus minder zeg maar het managen van een elftal. Wat Rijkaard, bijvoorbeeld Rijkaard, Sparta. Nee, dat, ik denk dat Sparta op dat moment ook een andere trainer nodig had dan Rijkaard. Rijkaard is meer een manager. Hij gaat een jaar later naar Barcelona toe en ze worden kampioen. Ja. Dat doe ik met zeggen. Dat is iets heel anders. Ze kunnen heel goed met verdedigers werken. Maar of ze met jonge spelers beter kunnen maken, die vraag ga ik niet beantwoorden, weet ik niet. Rob, is het een slimme zet van Marten van Geel om nu Ronald Koeman een jaar voor deze groep te zetten? Ja, denk ik wel. Wat Ruud zegt eigenlijk, ik denk dat Ronald een uitstekende trainer is om in één jaar tijd iets neer te zetten. En hij heeft zelf al aangegeven dat over 3 jaar Feyenoord daar weer is waar ze moeten staan. Dus hij ziet dat helemaal zitten. En ik hoop alleen dat die groep dat gaat inzien. Nou ja, Ron Vlaar was positief. Ik las dat Ron Vlaar zei dat Koeman het wel zag. Dat is toch prettig. Dat de aanvoerder de rebellenclub. Ja, als een voetballer gaat zeggen, de eerste training van hij ziet het niet, dan ben je ook klaar natuurlijk. Ja, dan kan je gelijk je koffers pakken. Ja, dus elke speler zegt in het begin een training komt van hij ziet het wel. Weet je? Dat is een beetje flauwekul. Om op basis van 1 of 2 trainingen, dat soort... Ik zou zeggen, fijn dat was die spelers eens allemaal een voorlopig een verbod geven om voor een televisie te komen. Dat is vervelend voor jullie. Dat komen bij ons toch niet. Nee, oké. Okay. Nou goed. Maar dat is, waarvoor moet Vlaar van dit soort dingen gaan vertellen weer en zeggen? Die Vlaar moet maar één ding zorgen, dat hij eens een keertje niet geblesseerd wordt. En dat hij gewoon constant laat zien wat hij waard is en waar hij voor staat. Daar ben ik benieuwd naar. Maar goed, dat hebben ze in de voorbereiding, nadat Mario vertrok is, hebben ze wel een aantal wedstrijden gespeeld die soms het aanzien waard waren. Goede eerste helft bijvoorbeeld gespeeld. Tegen Dordrecht speelden ze een goede wedstrijd. Ja, maar ja. En zondag... ik mag weer niet te positief zijn, begrijp ik. In een voorbereiding krijg je zoveel wisselingen in een ploeg dat je niet kunt zeggen van zo en zo. Het gaat erom om in een voorbereiding lekker in je vel te komen, lekker conditie op te doen en proberen naar een goed elftal toe te werken, waarin de tegenstanders steeds zwaarder worden. Nou, aanstaande zondag is een ideale test voor Feyenoord waar ze staan. En vergis je daar niet in het hele nieuwe elftal van het Malaga. Dat is natuurlijk een geweldig elftal. Ja. Weet je wat daar moeilijk is? Die Vlaar die wordt natuurlijk nu is de nieuwe leider van Feyenoord. Hè? Maar het is natuurlijk al triest als een jongen van die leeftijd de leider is. Als je in een paar jaar zelf heel weinig gepresteerd hebt. En je wordt dan aanvoerder. En je bent als het ware de spreekbuis. Terwijl je eigenlijk, ik vind er moet ook een bepaalde prestatie bij horen. En dat past niet bij elkaar. Eigenlijk zou er, maar dat is wat heel jammer, daar moet een speler lopen die zo'n Vlaar corrigeert. Ja, zegt van, weet je, dat moet je gewoon even je mond houden. En dat gebeurt niet. Weet je. En dat is, het hoort zo te zijn dat je moet presteren
En mag af en toe wel eens wat zeggen, vind ik hoor. En die basis is helemaal weg. Dat verband is helemaal weg. Want Meeuwers was zo iemand die dat deed hè, in het tweede seizoen zelf. Ook al was dat misschien niet de meest bewegelijke voetballer op het middenveld van Feyenoord. Maar je kreeg ook veel vragen vandaag over Twitter. Is Feyenoord nu beter geworden? Is hetzelfde gebleven of is het minder geworden? Want ja, als je ziet naar die selectie, Wijnaldum is dan weg. Meeuwers is natuurlijk weg. Ja. Rio is er nog niet bij. Daar komt dan iemand als Fernandes voor terug. Wat is jouw oordeel, Rob? Nou, ik vind het vreemd dat een jongen als een El Amadi, die weet dat hij weg moet en weg mag, dat hij nog steeds in die basis speelt. Dan laat je toch een Mokoccio bijvoorbeeld spelen. Dat is een jongen waar je mee verder moet. Hè, die man die weet dat hij weggaat. Die loopt volop te twitteren en om naar een club te gaan. En dat is hetzelfde met Fer ook. Kijk, Fer heeft een contract natuurlijk. Maar Fer heeft al tegen iedereen lopen vertellen. En overal heeft al gestaan dat hij weg wil. Ja, maar als er geen club is die komt voor jou, dan kan Van Geel ook moeilijk El Amadi of Fer weg doen. Dat snap ik allemaal wel. Wat moet je ze dan in tweede zetten? Dan moet je beste spelers toch opstellen. Dat snap ik allemaal wel. En dat snapt Koeman ook wel. En dat snapt hij Fer ook. Maar het is wel een probleem wat je hebt. Want dadelijk is het voor 31 augustus dat dan Twente zegt, nou oké, we geven er zoveel voor. En dan moet Feyenoord ja zeggen. Want Feyenoord zegt dadelijk tegen alles ja. Want er is geen geld. Dus dat is dan meegenomen. En ik heb Twente zien spelen. Ik denk niet dat Twente op Fer zit te wachten, hoor, eerlijk gezegd. Nou, misschien dat ze er wel op zitten wachten. Laten we zo meteen over verder praten over Feyenoord. Laten we eerst even kijken naar de open dag van gisteren. Want de open dag is traditioneel de dag van hoop voor een nieuw seizoen. Ja, vorig jaar waren er 15.000 toeschouwers. Dit jaar waren er 20.000. Je vraagt je af, moet Feyenoord die open dag nog wel organiseren? Wij gingen kijken. Zenuwachtig voor een helikopterplug? Nee, valt wel mee. Ronald Koeman, zenuwachtig voor een helikopterplug? Nee. Ik heb het wel eens een keer eerder gedaan. Ik zie veel hoop en ik zie ook heel veel enthousiasme. En heel veel mensen die gewoon Feyenoord in hun hart hebben zitten. En dat besef je eigenlijk elke dag van het jaar wel. Maar op zulke dagen nog eens extra. Traditie moet je voortzetten, zal natuurlijk niet zo druk worden als anders. Aan de andere kant, als je al bezig bent, zijn het toch weer een hoop mensen. Alleen ja, je kan het nooit meer vergelijken met een paar jaar geleden. En zeker niet na een heel moeilijk seizoen, een heel slecht seizoen. Dan zijn de mensen toch afwachtend, ook wat er allemaal gebeurd is. Dus ja, het is te hopen dat in ieder geval vanaf nu of vanaf deze periode weer iedereen een beetje erin gaat geloven. Al die mensen en dan kom je uit de helikopter en dan krijg je een applaus. Ja, dat is hartstikke mooi. Was je vooraf wel een beetje bang? Nee, Miga was wel bang in Nederland, maar dan ging me nog een beetje plagen en zo. Maar nee, ik heb geen last van hoogtevrees, dus voor het niet erg. Wat een wereld van verschil hè, met de open dagen van Excelsior, waar 200 man op een open dag afkomt. Ja, nee, absoluut. Ik denk dat er sowieso weinig in Nederland, weinig clubs zijn waar zoveel mensen komen op een open dag. En het is alleen maar mooi dat ik dit mag meemaken en genieten gewoon. In de directieoverleg is het overgrote deel was van meet af aan van mening dat deze open dag moet blijven in de sfeer waarin het nu is. Met de tradities, met de helikopter wat je ook weer hebt gezien, wat toch een element is wat erbij hoort. Dus dat gevoel van die open dag en dat hier zo rondlopen los van een wedstrijd, dat gaan we echt niet weggeven. Ruud Heus, Rob Jacobs, in jullie tijd bij Feyenoord, hoeveel mensen waren er toen op de open dag? 15.000. Zonder helikopter. Zonder helikopter. Bij jou? Ja. Dat weet ik echt niet. Moet dit nog doorgaan? Nou ja, het is wel een stukje cultuur. Hè? Het hoort wel fijn, het open dag, helikopter. Rob zegt, ja, dat over die helikopter moeten ze niet meer doen, want dat is, dan roep je het over je af. Maar in ieder geval, ja. Weet je... Waarom moet ze de helikopter niet doen dan, Rob? Nou, er komen vier jongens van Excelsior uit. En de trainer, die kunnen ook wandelen van Woudestein naar binnen. Dat is geen enkel probleem. Daar hoef je geen helikopter voor te nemen. Maar ik vind dat het publiek, de supporters zitten te wachten op een... Iedereen had toch het idee van, er zit misschien wel eens een kans in dat die Dost eruit komt. Dat zou wel een verrassing zijn, hè? Ja, of die aap van Nek. Hoe heet die?
De... Welke speler bedoel je? Je bedoelt Lasse Schöne. Lasse Schöne, wat een hele goede ook is. Maar dat is dan niet het geval. Nou, en dan komen die vier jongens met alle respect. En die gaan dadelijk knokken voor hun plekje. En Ronald, ja, die denkt, nou ja, ik moet meedoen met dit. En dus dan stap ik eruit. Ja. Maar er zijn ook mensen die zeggen nu, eigenlijk is dit Feyenoord Excelsior in een Feyenoord shirt. Nou, maar dat is natuurlijk ook zo. Ja. Dat is natuurlijk ook zo. Maar dat is niet erg, want ze spelen in een Feyenoord shirt. En dat Feyenoord shirt, dat stelt heel erg veel voor. Dat merk je wel aan de opmerkingen en alles wat er rondomheen gebeurt. Dit is ongekend, dat moet je zelf meegemaakt hebben. Hij heeft het meegemaakt, ik ook. Dit is ongekend. Dat is zo immens, intens wat je beleeft. Maar toch, hè, die groep van Feyenoord, we hebben het erover gehad. Er zit geen leider in, Ron Vlaar is dan de leider. Als ik dan vraag aan jullie, dat vraag ik dan ook aan de kijkers thuis, maar gelijk de huiskamervraag. De meest ervaren Feyenoorder op dit moment in de groep. Wat denk je? Denk er even over na. Nou, u heeft de meeste wedstrijden betaald voetbal gespeeld. Ja, helemaal niet, denk ik. Dan kom je toch weer bij Vlaar uit. En die zit dan ook bij wie dan? Ruben Schaken. 253 wedstrijden in het betaald voetbal. De meest ervaren voetballer van Feyenoord. Ja. Moet je nagaan. Daar kom je zelf niet eens op. Ja, maar ja. Ook op kom van Venlo vandaan. Of van VVV toch vandaan. Ja. Waar zit hij dan? Op de bank. Oh. Maar is wel de meest ervaren voetballer in wedstrijden. Ja. Ja, weet je... We weten allemaal hoe het zit. Hè? Ik bedoel, de financiële middelen zijn beperkt. Dus ja, dit is het enige op dit moment wat je nog kan doen. Ja. Het is alleen heel triest dat je zo ver gezakt bent. Wat moeten we eigenlijk van Excelsior denken? Het nieuws dat we kunnen melden nu van Excelsior is dat Jason Oost een contract voor 2 jaar heeft getekend bij Excelsior. Dat is een van die 2 proefspelers samen met Joost Broersen. Mm-hmm. Mits die morgen door de medische keuring komt. Dus dat is dan een versterking die ze hebben gehaald. Ja. Maar Excelsior, wat verwachten jullie daarvan? Excelsior heeft natuurlijk altijd door iedereen bij de degradatiekandidaten gezet. En Excelsior laat steeds weer zien dat ze qua voetbal in de Eredivisie horen. Dat wordt nu toch een stukje moeilijker. Want er is een heel grote groep is de weg. Belangrijke en dragende spelers. En die er nu komen, dat zijn nieuwe jongens die zich weer moeten laten zien. Van Feyenoord komt er niks over. Want aanstaande volgende week vrijdag, dan gaat het om de punten. En dan gaat het weer om winnen. En dus dat wordt voor Excelsior een moeilijke zaak. En die hebben niks te verliezen, die zullen vrij uitspelen. En Feyenoord moet die wedstrijd winnen. Ruud, gaan zij überhaupt wedstrijden winnen? Want vorig jaar werd er echt gezegd, nou die gaan geen pot winnen door sommige analisten. Ze zijn van heel veel goede spelers zijn ze kwijtgeraakt. Ze hebben dan die 2 jongens teruggekregen. Ik denk dat het niet voldoende is. Broers is een redelijk... Die heeft nog niet getekend, hè? Daar zijn ze nog mee aan Maar dat is een redelijk betrouwbare eredivisie voetballer. Die wel van waarde kan zijn. De andere heb ik helemaal mijn twijfels over. Degene die ze hebben vastgelegd, Jason Oost? Nee, ja, ik vind een speler die op basis van een aantal wedstrijden te weinig rendement heeft. Misschien wel een leuke voetballer, maar ja, die gaat het niet voor je doen. Maar ik denk wel dat Feyenoord heel moedig gekregen veilig zijn. Maar dat komt omdat ze allebei misschien dan verzwakt zijn? Ja, nou, alle 2 hele jonge elftallen. Weinig leiding in het elftal. Ik denk dat dat best wel misschien wat verrassende uitslag kan zijn. Want we hadden net over Feyenoord de ervaring. Hè? Excelsior heeft in de selectie van 24 man 10 spelers die nog nooit... een wedstrijd hebben gespeeld in de Eredivisie of in de Eerste Divisie... en 5 spelers of 4 spelers die niet meer dan 5 wedstrijden hebben op dit niveau. Ja. Daar kan Lammers toch bijna geen seizoen mee beginnen, jongens? Nee, dat wordt ontzettend moeilijk. Dat is heel een voordeel. Ja, is het een voordeel dan? Ja, als trainer zijn en niemand verwacht meer wat van ze. Ja, maar dat dachten we vorig jaar ook. En nu ligt er toch een druk bij Excelsior. Ja, die hebben alles te vinden. Ze hebben niets te verliezen. Als ze degradeerden, ja, logisch met de jonge jongens. Dus als trainer zijn is het eigenlijk een heel goed... Ja, weet je, best maar wel de goed vorige seizoen denkt iedereen, RKC gaat rechtstreeks degraderen. Nee, en zij gaan... ik denk dat RKC op dit moment beter is als Excelsior. Op dit moment. Ja? Ja, iets meer routine in het elftal. Excelsior heel erg jong. Maar nogmaals, vorig jaar was het heel goed gedaan. Heel veel spelers zijn er weg. Dus ja, Het is te hopen voor Excelsior dat ze toch nog een paar spelers van Feyenoord krijgen. Ja, wie dan? Ja, nou ja, want ja, Feyenoord heeft ze zelf allemaal nodig. Hè? Ja, en daar loopt er al eentje bij die wil niet, heb ik begrepen. Dus ja, Ouwe Hazard bedoel je. Ja, die ook nog niets gepresteerd heeft. Het is echt... Je bent helemaal klaar met de spelers van Feyenoord, hè? Ga even naar Sparta, want dan ben je ook niet, heel... ik ben niet klaar met de spelers van Feyenoord. Nou, maar jij hebt al gezegd dat die jongens, dat die apen dat niet mogen beslissen. En, nee, maar ja, Ouwe Hazard die moet ik wil niet meer terugkomen op die zaak, dat is gebeurd. Er staat nu een nieuwe trainer weer voor die groep. En die geef ik alle eer en alle egars die er maar kan halen. Om met dit Feyenoord gewoon goed te gaan presteren. Ik ben ook een Feyenoorder. Ik wil het zo graag. Maar ik kan niet zeggen tegen de Graafschap... van goh, wat hebben ze goed gespeeld als ze verloren hebben. Als ik dat zeg, dan vragen ze of ik opgenomen kan. Kan je die gekke Jacobs niet opnemen, want die is niet goed. Dat gaat toch niet? Nee, dat is waar. Goed is goed en slecht is slecht. Klaar. Dat is helder. Hey, laten we even over Sparta praten. Een niveautje lager, Jupiler League. Sparta en FC Dordrecht hebben daarin zitten. Jij bent altijd heel positief over Wiljan Vloed, hè, als directeur bij Sparta.
Nou, wat vind jij een goede zet? Ja, dat is ook toch allemaal. Is toch ook leuk, joh, wat Wiljan. Die weet zelf dadelijk dat die trainer die hij nu heeft, dat als hij straks 9 gespeeld 1 punt heeft, wat ik niet hoop, dat hij niet nooit ontslagen kan worden. Door de technisch directeur niet. Nee, Vonk kan niet ontslagen worden door de technisch directeur. Door de technisch, want die is er niet, die technisch directeur. Nee, dat is de directeur. Maar dat is nieuwe voetbal, hè? Tegenwoordig, dat allemaal gecombineerd wordt. Oh ja, dat is, hij doet dat samen. We toch? Doen dat samen, ja. Oh ja. Dat is nieuw. Dat is tegenwoordig nieuw, hè? Nee, maar dat, ik bedoel, dat die Wiljan Vloed is natuurlijk een hele aardige vent en een goede vent. En die kan alles organisatorisch fantastisch voor elkaar hebben. Hij heeft het al over een nieuw elftal en het moet tijd hebben. Je kent het verhaal al. Ja. Nou, hij heeft tijd zat. Maar die jongen die daar loopt, die moet winnen. Die moet presteren. Op Spangen willen ze dat kasteel weer in de Eredivisie. Want het is een prachtig stadion. Dat Spangen moet, dat kasteel moet in de Eredivisie. En die ploeg die er nu is, ik heb mijn twijfels. Heb jij je twijfels? Ja, wel mijn twijfels, maar als je praat over Sparta, dan kan je niet gaan zeggen, tweede divisie, altijd bij de eerste 5 eindig, heb je goed gedaan. Eén prestatie is kampioen worden en niet indekken. En, nee, Sparta, jij vindt dat Sparta gewoon kampioen moet worden? Ja, want ze zeggen 2 jaren plan, ja, hè? Maar dat is allemaal een makkelijk plan uitschrijven. Er staat een stadion, ik heb vorig jaar in de tweede divisie gewerkt, er staat niet één stadion die dat aan die eisen voldoet, Sparta. Ze hebben echt nog een redelijk elftal. Alleen als je gaat zeggen, ja, opbouwen en 2 jaar, 3 jaar, ja, dan geef je spelers excuses. Spelers moeten leren de wedstrijden te winnen, veel wedstrijden te winnen. Moet je bepaalde druk moet je erop zetten. Van we gaan het kampioenschap spelen. Maar Willem II doet precies hetzelfde. Want Willem II is gedegradeerd en die zeggen nee, Sparta is de grote favoriet. Ja, dat is lof. Kijk, Willem II die komt naar de Eredivisie aan. Die zijn gedegradeerd. Die hebben een budget met een behoorlijk groot budget. Misschien wel een van de beste. Ja, meer dan 6 miljoen hebben ze. Nou, hoogste budget in de Dan kan je er niet gaan zeggen, worden 2e of 3e of 4e of zo. Dan ga je over het kampioenschap spelen. Maar als jij spelers veel excuses geeft, hè, van oké, je mag verliezen, dan gebeurt het ook. Je moet druk op spelers zetten. Je moet scherp houden. We gaan prijzen winnen, ambities uitspreken. Nou ja, de andere kant is wel, als je het hoort van de trainingen, Vonk zit er wel bovenop, hè? Spelers mogen niet meer verslopen. Kijk, als daar het beleid is van, we mogen bij de eerste 3-4 eindigen, dan geef je een zware excuus aan spelers. Nee, spelers moeten, ik vind Sparta gewoon en hoe heet het, Willem II, kampioens gaan spelen. En dan word je misschien wel tweede, maar je hebt wel uitgesproken, ook naar je spelers toe. En niet van 2e, 3e is goed. Weet je, dan ben je al gauw tevreden. Ik heb Feyenoord vorige heel vaak gehoord. En het jaar daarvoor we hebben een jonge spelersgroep. En dan geef je spelers excuses. Jonge spelers, maakt niet uit hoe oud je bent. Het gaat om de prestatie. Het gaat dat je zonder wedstrijden wint. Daar zit het publiek voor. En niet om spelers van, nou ja, we hebben een jonge afval. Dat betekent dat je wel wedstrijden mag verliezen. Nee, een speler wordt opgeleid, speelt een Feyenoord 1 om wedstrijden te winnen. Maar Rob, jij hebt toch ook wel eens als coach gezegd, jongens, we gaan vandaag we gaan bij de eerste 8 eindigen. Dat heb je toch ook wel eens gezegd? Of heb jij ook altijd gezegd dat... Ja, met wie? Met wie heb je dat gezegd? Nou ja, weet ik niet, met Feyenoord, met Sparta. Kan je zeggen, je mag bij de eerste 8 eindigen in de Eredivisie. Maar Feyenoord zeg je dat nooit. Heb je de doelen hoog neergelegd? Doelstellingen altijd gehaald. Met dat Feyenoord vraag ik niet, heb je de doelstellingen hoog gelegd? Want... Ja, natuurlijk moet je die hoog leggen. Ja. Voor dit Feyenoord, het is nu aan de rechterkant, dat moet naar de linkerkant. Het gaat maar heen en weer, het is... Een beetje, ook fysiek moeten ze een beetje sterker worden, zo vind ik. Bij maar je vindt dat spelers. Sparta ook gewoon moet zeggen nu, wij worden gewoon kampioen. Wij gaan voor het kampioenschap. Nou, ze moeten zeggen dat ze minimaal bij de bovenste 4-3 moeten gaan spelen. En dat je kunt niet zeggen, wij moeten kampioen worden. Hoe kan je nou zeggen dat je voor een kampioenschap gaat? Ruud zegt net, je moet zeggen... Dan word je dan opgehangen aan de einde van de rit. Ja, maar dat zegt Ruud ook. Maar dan ga jij de voorzichtigheid inbakken, dan zeg je nee, je moet bij de eerste 3-4. Want Sparta heeft helemaal niet de kwaliteit om kampioen te worden. Ze zijn samen met Willem II torenhoog favoriet. Hoeveel miljoen hebben ze? Wie hebt toch gezegd, 5 miljoen. Dat is toch behoorlijk. Hou niet helemaal met z'n door het werk met 6 ton. Tweede begroting. Ik heb alleen maar respect voor Excelsior en ik heb het niet voor Sparta. Want dit is een elftal wat in de eerste divisie speelt. En die zullen niet kampioen worden. Roep, als je 6 miljoen te besteden, dan kan je toch een beter elftal... Dan hadden ze een beter elftal moeten op papier, nemen. Door het werk met 6 ton. Je zit net daarna te geven van die heb nog niet 5 wedstrijden, die heb zus en die heb zo. Dat was bij Excelsior. Oh, sorry, bij Excelsior. Ik had het over Sparta. Nou, maar Sparta is ook een eigen. Als je 6 miljoen te besteden hebt, dan heb je gewoon, moet je gewoon zorgen dat je een heel goed elftal hebt. Anders doe je werk niet goed. Dordrecht werkt met 6 ton, die werden vorig jaar 10 of 11. Dat is waarschijnlijk met Almere het laagste begroting. Ja. Met nog eentje Telstra. Samen met Fortuna Sittard was het tiende. Maar als je 6 miljoen te besteden hebt, ja, dan moet je zorgen dat je een elftal hebt die je kampioen is gespeeld. Wat verwacht je van Dordrecht? Want je hebt er vorig jaar gewerkt. Je bent daar weggegaan. Ze hebben nu een heel jong elftal. Ook? Ja, heel jong elftal. Allemaal spelers van tweede elftal in Den Haag. Weinig routine. Dus ja, dat wordt niet makkelijk. Het wordt een moeilijk jaar voor Theo Bos. Ja, kijk, ze hebben heel veel jaar met dezelfde elftal gespeeld. Hè? Met de oude kern, die is nu weg. Dus ze kunnen nu met een heel nieuw elan kunnen ze het nieuwe seizoen starten. Maar wel heel jong, heel gretig. Wel technisch begaafd, weinig fysiek.
Maar ik denk dat ze, nou, als ze het linker rijtje halen, dat ze het wel goed gedaan hebben. Nee, dat moet wel kunnen, denk ik. Dat moet ook de doelstelling dan zijn, toch Rob? Linker rijtje voor FC Dordrecht, play-offs halen? Ja, natuurlijk. Vind ik wel. Ja. Goede trainer. Ja, vind je een goede trainer, Theo Bos? Theo Bos een goede trainer, absoluut. Op basis waarvan? Nou, Theo Bos heeft laten zien, ook bij Vitesse, dat dat gewoon een goede trainer is. Dat hij door een krankzinnige weg moet, daar kan hij niks aan doen. Ja. Want die andere heeft het niet beter gedaan. Dat is wel gebleken. Nee, Ferrer heeft het inderdaad niet beter gedaan. Nee. Hij zit nu inderdaad van de bron bij die ploeg. Maar hij is gewoon, Theo Bos is een goede trainer. Ja. En Ruudje is ook bezig met een goede carrière. Die komt er ook wel, Ruudje. Ja? Ja. Je hebt de zegen van je oude trainer. Ja, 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 dat is mooi als iemand. En Ruudje is ook fysiek sterk. Hij belt ons ook lekker. Hè, we hebben lekker vlees altijd gegeten. En dan moet je gewoon zoveel drinken. Rob. Je, ja, dan zij gaan er wat drinken. En jij wordt gewoon kampioen, toch? Met RRC? Ja, ik kan niet gaan zeggen nu van... Nee, je kan nu niet zeggen dat je bij de eerste vijf gaat eindigen. Je moet wel reëel zijn. Kijk, wij werken met een hele lage begroting. Daar ben ik al heel eerlijk in. Ik ga er ook niet verschuilen. Dat heb ik nooit gedaan. Ook niet in voetbal, ook niet in trainen zijn. Dus? Nou, als wij niet degraderen, hebben we het heel goed gedaan. Okay. En daar gaan we voor. Jongens, we gaan afsluiten. Rob, tot snel graag. We gaan... Vlees van Franse Zeel. De selecties van de betaald voetbalorganisaties. Heel geweldig. Goed. Nou, dan mag dat nog de laatste tip zijn. Jongens, we gaan stoppen met deze uitzending van FC Rijnmond. Dank weer voor het kijken. Volgende week zijn we er weer. 5 augustus, dan begint de Eredivisie met natuurlijk Excelsior Feyenoord. Dan zijn we er met een dubbele FC Rijnmond. 'S Avonds na de wedstrijd zijn we nog een keer terug. Dus graag tot volgende week. Jamaili, ja die kleine lieve meid. Voor jou gaat papa altijd voorop in de volle strijd.